Nou weten we natuurlijk van Jan dat hij graag zijn eigen liedjes maakt. Hè? Of in ieder geval graag liedjes maakt. Hoe breng jij je eigen jus erin? Ja, gewoon mijn eigen zangkunsten leg ik daarin. Ja, dat is het ook gewoon. Ja. Je moet je eigen verkopen in feite. En Annie is echt Annie. Dat is toch een bepaalde stijl. En die wijkt bijvoorbeeld af van heel veel andere zangeressen. Dat is gewoon zo. Annie is gewoon Annie, maar hoe zou je haar willen omschrijven dan qua zangstijl? Nou, zij heeft een heel mooi hoog timbre. Wat aangenaam in de oren klinkt. Nou ja, dan andersom ook de vraag. Als je Jan zou moeten omschrijven qua zanger. Even weg. Nou, Jan heeft een hele vaste stem. En als Jan zingt, is het net alsof als ik dan mee ga zingen of de puzzel klopt. Of de puzzel compleet is. En als Jan Frans zingt, dat vind ik nog het allermooist. Is dat nog iets wat je ook weer uit de kast zou willen halen? Gewoon de goede ouderwetse rock'n'roll platen. Die eigenlijk tegenwoordig ook weer heel hip zijn. Nee. Ik moet wel zeggen dat ik geniet van... Ik heb de mazzel dat ik die mooie jaren heb meegemaakt. Ik spreek ook vaak mensen die dat niet meegemaakt hebben. Die zeggen, wat hebben jullie toch een mooie tijd gehad? En dat is ook zo. Je had zoveel bandjes met zulke mooie muziek. En dat waren ook echt, zoals Beach Boys. Het was niet te vergelijken met Stones. Beatles was ook weer anders. Als er dan bijvoorbeeld weer een nieuwe kwam, bijvoorbeeld van de Beatles, I Feel Fine uit. Ja, dat gevoel, dat hebben we, denk ik, nu heeft niemand dat meer. Want dat was zoiets, je was zo benieuwd, welke sound, maar komen ze nu weer mee? En dat had je met heel veel bands. En dat vind ik wel jammer dat er niet meer is. Maar ja, zo raken er gewoon veel dingen weg. Een fotozaak bestaat ook niet meer. Straks is de platenzaak er ook niet meer. Alleen wij zijn er nog.